aan dat ze liever niet wou. Anna, meestal ze moest super sexy kleers kopen, doen wat aan de vent pijlen of ze blijft doorheen over. Ze wilde schijnen op de visie op de vrouw, daarom doet ze aan dat ze liever niet wou. Anna groeit op in een wereld veel clichés, waar de macht zit in stiletto's en in diepe decolletés. In magazines in de front perfect gemaquilleerd of een photoshop, maar dat is dan ergens letterlijk geschreven. Het beeld van de gemiddelde vrouw is totaal gelogen. De perfecte boezem, strakke kon naar zaadvragende ogen. Fata Morgana, maar iedereen gelooft erin. Dus Anna doet haar beste voor haar plekken in de stroom te vinden. Zij investeert eens aan dat ze zelf niet hoog acht, wat heel haar leven hoort. Ze geeft maar de zesde boodschap. Jonge meisjes, gewild bij iedereen en overal, zolang dat ze sexy is en pertinent de mode volgt. De lees van al is ze van nature een infomaan, dus kortom look good en het gaat al vanzelf gaan. Maar dat ze winnen het beeld dat de vindt van de vrouw, en op die mannelijke logica is het systeem gebouwd. Het draait allemaal om lust, al in een neolithicum zie vrouwen enkel draars van de masculine vrucht en de mannelijke visje. De vrouw haar destinatie was het voortbrengen van een sterke nieuwe generatie, en dan stoppen. Plots komt er beschaving op de brom en proberen vinden van hun voor de hoesten op te krommen, maar dat is enkel schone schijn. Beschaving maar een woord, want de jaren ging voorbij en alles bleef gelijk ervoor. En Anna komt terecht in de grote culminatie aan 2017, de computer in een roosje. Op internet dat ieder meisje minimum met make-up, en ze is alle dagen juist om met seks bezig. En één is niet genoeg, een trio of een kwartet, alle standjes dat de kan maar zitten maar in pachttijd. Anna beest dat sekssymbool al de macht, en dat komt omdat Tommy is de wereld zo gemaakt heeft. Tommy, wees dat die modellen dan stoer zijn, de rest doen drank ze mollen dan cool zijn. Nu wil hem schijnen op de visie van de man, daarom doet hij zo dat er niemand dat verwacht. Tommy, wees dat meisjes juist om voor 16, dat de rest zijn leven niet veel meer is dan de rijvlieg. Nu wil hem schijnen op de visie van de man, daarom doet hij zo dat er niemand dat verwacht. Tommy groeit op in een wereld veel clichés, waarom de vrouwen door de venten worden geobjectiveerd. Als klein ventje wordt hij met porno geconfronteerd, dan wordt zijn libido gekoppeld aan de mot aan een pc. En hij groeit op met het idee dat er niks anders dan seks is, dat liefde juist maar een liedje zijn begrip is. De meisjes in zijn klas, als hij voor hem nog veel te jong is, wordt hij niet verliefd, maar gaat hij via internet op zoek. Hele dagen surfen op de meest bizarre sites, en door hun eigen beeld te vormen doet hij mee met al de hype, zo beïnvloedbaar als wat. Zijn status is een hulsel zonder vulsel, het leven is veel minder dan verwacht. Boos in al die ettenman, die broeste studentjes, zien alleen de hele gasten en de bende vullen ventjes. Al de meisjes in mijn scholen zie ik wat uiterlijke puppen, maar je neemt ze mee naar rust en ze zijn duidelijk wat schuchter. De waarde op computer is veel schonder dan de eigen, alleen bij wat porno kreeg ik hier nog een. Tommy is betoverd door een wereld van bedrog, wat dan niks is wat dat lijkt, maar de folders aan die op het al. Hoe gecamoufleerd is zijn leven is een bubbel die het niet eens spat, moment dat hij de leegte niet kan vullen. De seks is oppervlakkige horloges van korte deur, de meisjes dat hij kent beschouwen hem als een profiteur. De rest wat dat hij mist, en is te neergeslagen, af en toe een korte troost, maar ook vele lege dagen. En is zoveel gevoeliger dan als ze maten weten, maar ze maten ook. Iedereen is soms zo zeker, de grote massa doet ik dat er niet in aan de hand is, terwijl hij in de zak zit. Hetgene dat Tommy mist is liefde, dan kan dat pas verkrijgen door respect te tonen voor de echte Anna.